Longrijder voor de Telegraaf uit Oudekerk aan de Amstel. Zo'n groot ondernemer en transportbedrijf Zijnstra. En hij heeft er verschrikkelijk veel lol in. Hij begon ooit eens op die oude bits en pieces, die wel doneert tegenwoordig. En toen liet hij in Amerika deze machine bouwen. Hij stuurde de motor op en hij liet in Amerika deze machine bouwen. En deed de maiden run tijdens een van de grootste cooling spektakels in Amerika. En dat is deze man. Sjor Zijnstra. Hij zet er ook neer. Hier met de buurt. Oké, nou, dat moet er even uit kunnen. En als ik het goed heb, weer 110 meter. Nou, moet nou zo. Dan heb ik er 3 staan zo. 1, 2, 3. Nou,